Een spannende dag voor een groot pad van Nederland. Voor het eerst in 20 jaar stiet Oranje weer in een hele finale op het Europees kampioenschap voetbal. De hele finale wordt spelen in Dortmund op zo'n 3,5 uur van Veewaarden af. Voor een groep trouwe supporters uit de Waardenwij is dat alleen nog geen probleem. Woensdag aan het begin van de middag zetten zij af bij een club van 20 vrienden richting het Signal Iduna Park. Koud bier. Shovel hoe het gaat, natuurlijk eerst een paar biertjes drinken. Geen idee of iedereen fatsoenlijk de bus uitkomt überhaupt, maar we zitten wel. Gewoon lekker met de menigte en dan voor ons is het een grote vraagteken, dus we zitten wel. Nou, ja, er is ongeveer 1200 biertjes in hel al, dus en we zijn maar 24 man, 20 man, dus we hebben ook een hard, denk ik. In Wenswaarcentrum Vos werd die verwet hong door de aanroende weken nog meer spanning in de lucht. Want het televisiesysteem die het net. Maar een paar uurtjes voor de uittrap kon het probleem gelukkig opgelost worden. Nou, het is hier nog schotelhoek. En dat zit daar op dak ergens en ja, dat schijnt net meer maatje te kennen. Ze komt niets. Ik doe een oranje hemd aan. Dat kan. Voor Oranje fan in het en Nieren, Sander de Haan uit Zwijgerbosk, werd het een drokke jong. We hebben een paar oranje kerstjes ophalen. Er komen nog iets meer vlagjes bij. Er komen nog wat oranje slingers erbij. En natuurlijk komt er een beetje meer smink bij. Dus elke wedstrijd ben we een stapje verder gegaan. En dat had altijd een bos succes, jongen. Dus we hopen voor Janne natuurlijk alle winnen. En ik hoop van u natuurlijk met z'n allen. Verleden is altijd in Engeland, Nederland of Nederland-Engeland bij altijd spannend. Normaal ben Engels op Peketrol best en Oranje op Peketrol best, maar net als u. Engels zeiden van meer Nederland, die wint met een 3-0.